Ik hier voor show. 2 keer heb ik daar aan mij gedaan. Maar hier heb ik eigenlijk een vest geschreven. Ik ook aan het snackje van schreven. Nou ja, eigenlijk met hulp van een leraar van school. Dus daar heb ik toen mijn televisiewest. En dat is al een paar jaar alleen? Ja, toen ik zandje nog 6. En 1 keer weer 4 keer en 1 keer zandje volgens mij. Oké, en toen had het even van die OZ, hoe weer het dan? Als het even 9 dingen had of... Ja, klopt. En in Ien, wat dacht ik? Maar ik ga altijd wel muziek maken, ja. Dus dat wil teruggaan, maar net in het openbaar. Ja, want ik werd er wel een beetje gek van, want ik hier die 2 vestjes dus, die 2 Friese vestjes. En de hele tijd dat ze me dan ergens spreken om te zingen, moeten ze steeds die 2 vestjes jaren. Ja, correct, ja. En speel je gitaar en zang, maar dat is, of je direct nog als een drummer bij je zei, waar je dat? Stel hem even voor. Sjoerd speelt op de cajon. Cajon? Ja. En wat is dat? Wat houdt dat in? Dat moet je zelf wel vertellen. Ja, vertel eens even, wat is dat? Een cajon is gewoon eigenlijk simpel zijn een houten box. Een houten box? Oh, ja, die zie je wel vaker. Ja, met een snaken in daar en een paar beltjes. Oh. En dat is dat eigenlijk. Ja, dat is best wel interessant. Hè? Ja. Ik ken ook een heel veel muziek van op maatjes. De orkest van mij, was worst. Ja. Ik had een 2 bekkens eromheen en in plaats van dat ik met de hand speel, je gewoon met een platte hand, dan bij de hand, om zo te zeggen, speel ik met brusjes. Nou, ik zeg al, wat is dat? Het kleinste, wat hast je erom? Ik ga hier sporttape eromheen. Oh, een sporttape? Ja, gezien had ik dus te bot spelen, want ik zit nog in 2 andere bands. Oh. Een daarvan is Help Zakken, dat is gewoon een country band dat het eerste maal gaat. En ik had nog een paar keer gewoon hier geen tapejes om en dan, ja, nou, dan meen ze gewoon compleet eten. En dan heb ik een paar keer mij, heel minder mij spelen, nou, en dan hier het echt best wel roken, want dan ben we enthousiast en dan was het leuke ding van, en dan ja. Dan ben je samen eten. Ik dacht dat het wat rustiger, deze muziek. Dus het leidt erom wat, en ik heb wat van repertoire had alleen maar gehad. Oh, wat een verschillende repertoire dan. Ja, dat maakt het zelf weer leuk. Ja, vertel me even wat repertoires. Ja, Frieske vestjes heb ik wel krijg maar... Ja, dat is mijn eigen vest. Die eigen Maar eerder wissel ik altijd heel erg, ik hou ervan om auto te wisselen van een wieldervestje en dan een rustiger vestje en dan een wieldervestje. Dat is echt makkelijker vol te houden, maar jongen. En dan heel veel inspiratie dan wel. Als het wat just of als het wat beleefd en dan denk je van, hé, dit maakt bedoel scrullen. Nou, eigenlijk is het net zo. Mensen zeggen was soms als de inspiratie ziek is om als naar boeten gaan en zo. Ja. Maar mijn inspiratie komt pas ook voor zitten go. Ook als voor schrijven zitten go en ik denk van, ook een versje schreeuwen en dan komt het. Het komt net zomaar uit de lucht wel. Kijk net als bijvoorbeeld men in de nachtwekker was, denkt van, poeh, ik ga wat. Ik ga als een klapblokje, als er naast je bed lezen en dan niet eens de pen, want ik ken heel veel mensen die schreeuwen ook zo'n versjes. Nee, weet ik wel inspiratie zeg ik nog wel, ja, dat heb ik wel gezegd. Ja. Maar bijvoorbeeld als artiesten shows gewoon live, zoals ik bij die live sessies bij Dream Project Studios nou, en bijvoorbeeld als live artiesten shows, daar is eigenlijk heel veel dingen waar je haal je. Inspiratie dingen die van echt gewoon was. En daarvoor was het niet de muziek. Binnen, op het terras of waar dan ook. De simmer strielt uit die radio.